Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma en Wierdaai Partners Vermogensbeheer. Welkom bij een Cambuurjournaal. Na 44 hele goede minuten in Eindhoven en 44 mindere, maar wel met 3 punten, gaat Cambuur naar de volgende wedstrijd. En dat is FC Volendam. Een tegenstander die het voor hen misschien wel daar de titelkandidaten jedden, maar toch wat valt. En ja, die eerste 2 plakken eigenlijk net echt per in het vizier had. Toch is Volendam wel een ploeg dat je rekening mee horen matten. Volendam is voor u altijd lastig, hier thuis vooral. Maar ja, ik zei die jongens, Rode SC hier met 56 hier net won ook uit. En die heb ik won. Dus je moet niet moeilijker meid zijn dan het is. En dan lees ik kansen en het is een goede tegenstander. Dus we moeten zien dat we morgen een goed resultaat hebben en dan ben ze voort. Ja, dan ben ze voort. Dat zou wel raar zijn als we dat voort doen. Dat kan. Maar dan maar bij hele rare dingen. Dan moet corona toeslaan en wat niet. En dan zoeken ze naar het volgende plak. Dat is misschien wel nummer 4 of 5. Maar dat is voor letter. En dan zoeken ze naar 3 of 4. En zo werk ik. Gewoon wedstrijd, resultaat behalen en dan zien. Wat doet de tegenstanders? Nou, kunnen we afstand nemen? Oké, we een tikje dichterbij. De vraag is even, mij hokkerspielers Cambuur in actie komt. Verdierenjend is er nog een lieds vraagteken. Erik Schouten traint net mij, de onvierde. Joris Kramer, zien stand-in, is er echt net. Misschien Sven Nieuwpoort iets speelt. Schouten had wel even de warming up doen, maar daar heb ik met mijn praten. Dus dan mag ik even zien hoe dat komt. Dan moesten we geen risico meer nemen. En dat beslist ik vanmiddag of morgen, Janne. Dan krijg ik dat bericht door. Nou, we proberen ze vol mogelijk gelijk te houden, want het gaat best wel goed natuurlijk. Dus dan besluit ik dat morgen. Maar dat is zo'n inwijzing een keer wijs kennen. En dan naar Mitchell Paulussen. Hij staat zoals gewoonlijk in de basis. Ik werd in FC Volendam als een van de 2 diepste middenvelders. Hij maakt een goed seizoen toch, scoorde 3 keer, zo'n assists. En dus al bij het 10 doelpunten belutsen. Wat voor cijfers zou hij zien seizoen ontnoot aan Jan? Nou, ik ben niet zo heel snel echt tevreden, dus ik denk 7, 7,5, 7. Ja. Dat is prima, toch een 7? Ja, dat is goed. Dus, en nog ruimte voor verbetering en wel op zich prima. Ja, nu mag wel weer een doelpuntje bij. 3 is niet echt, mag wel eentje meer of zo de komende tijd. Maar nee, die cijfers zijn op zich wel prima. En een assist geven, dat geeft ook gewoon een heel goed gevoel. En als hij echt mooi is, dan is het misschien wel leuker dan scoren. Mitchell Paulussen, hij zit dus gewoon weer in de basis. En waar Henk de Jong benauwd voor wie, dat is uitkwam. Erik Schouten, de onvierder, is net fit genoeg om te spelen. Hij wordt vervangen door Joris Kramer. FC Volendam is een lastige tegenstander voor Cambuur. 2016 was het thuis voor het laatste woen. En Volendam is ook een ploeg die het gewoon aardig docht in die eerste divisie. Dit is Joris Kramer, die dus in de basis beginnen mij. Hij liet hem de tsiers van het ballen fretten. Maar gelukkig voor Cambuur zit tussen Samuele Mulatieri de bal in de boetenkant van de peel. Kramer stiert net op te letten. En wacht het je gewoon 4 te lang. Grutte Vlater die het gelukkig voor de verdierenden net afstraft wordt. Dit is McIntosh die het middenveld indribbelt bij Cambuur. De bal komt bij Isaac Calon onder de linkerkant. Dan is het altijd alarmfase 1 bij de tegenstander. De bal gaat waarom naar Paulussen. Cambuur is ziekende. Doke Smit dan. Hij beziekt het van een afstand. En die bal die gaat gevaarlijk richting de kruising. Uiteindelijk is het de keeper van Volendam, Joey Roggeveen, die redding brengen kan. Doke Smit, hij dus dichtbij de 1-0 van Cambuur. Dan is Volendam er heel rap uit. De kwaliteit van die ploeg van Wim Jonk. Countryen, dat kennen ze wel. De bal onder de rechterkant bij Dodeman. Zie ik het rond de voorzet. Die vindt hij net echt. Uiteindelijk is de Mulatieri. Die leidt hem del voor Boy Dul. Die krijgt hem hier weer mee. Maar gelukkig van Cambuur wordt er goed verdieren. Notabene terug onvaller Giovanni Korte. Hij voorkomt dat Volendam gevaarlijk worden kan. Cambuur had het meeste balbezit, maar Volendam is er in de omschakeling vaak gevaarlijk bij. Echt grote kansen had Cambuur nog net creëerd. Misschien dat het nou kan, dat de bal bij Muren komt. Muren! Maar de redding is van Roggeveen. En boven dat had scheidsrechter Paul van Boekel boetenspul constateren. En dus, het is een kans, uiteindelijk net terug, omdat het dus boetenspul weer.
Dit zit er vanzelfs Joert ook nog op het spul. De tweede periodetitel. Cambuur stiert Bob on in die tweede periode. En is bij een league spul daar wel wist van. Omdat Almere City er dan net meer oorhinnen komen kan. Maar goed, dan moet Cambuur dat league spul wel pakken. Dit is McIntosh die het voorkomt dat Moulatieri gevaarlijk worden kan. En op een ei vanuit de omschakeling waarin die Volendammers behoorlijk rap binnen. Cambuur dat in de tweede helft echt nog net echt de kansen komen kan. Dit is een goed schot van Boy Dul. Dat maar kijkt Jonken de goal van Sonny Stevens. Zo is het lastig om te sissen. Hokkerploeg nou het meeste recht had op een doelpunt, op een overwinning. Volendam had wel de betere kansen. Hier via Moulatieri. Panay dus in de onval. Die ploeg in het oranje. Dit schot in de vierde hoek. Kan Jonken tikt worden door Sonny Stevens. Het schot van invaller Ibrahim El Kadiri. Dan de hoekskop. Die het uiteindelijk een beetje hing bloot. Antonia die het vierste makkelijk uitverdierend. En dan gelukkig van Cambuur. Kan die bal pakt worden door Stevens. Dat schot van Dodeman. Maar vierste nonchalant die hier door Antonia. Van Cambuur hebben we dan nog net volle schoen in de tweede helft. Maar hier komt de kans op de openingstreffer. Robert Muren. Die stiert in de peel. Dit hier in Wijzematten voor de topscutter van Cambuur. De Volendammer in het geel-blauw. Maar hij liet nij om zijn dorpsgenoten 1-0 te maken. De peel zit dat in het paad. In de eindfase dan Doken Smit in duel met Murkin. Dit is een overtreding. Maar wat doet Murkin daar? Die liet het toch achteruit te slaan. Dat is een slaande beweging. En dat is nevens de reglementen gewoon een rode kaart. Wat hij hier doet. Hij slaat Doken Smit gewoon in de buik. Kietsjochter van Boekel lost het op. Maar een gele kaart. Maar hier echt een orenkleurkaart volstien voor Murkin. Gelok dus voor Volendam. Dat in die eindfase wat meer veromdrukt wordt door Cambuur. Dit is een schot van Jamie Jacobs. Dat Roggeveen pakken kan. Zo liep het op 0-0 uit te gaan. Het resultaat werd Cambuur, schoen de wedstrijd en de kansen van Volendam best maar libje ken. Maar die gasten die gaan er nog één keer van terug in de eindfase. El Kadiri over de linkerkant komt bij de voorzet. En daar zit die verrekte Moulatieri weer vrij. En no shit er hem wel binnen. 3 minuten voor tiert maakt het hij de 1-0 voor FC Volendam. En dat betekent dat Cambuur na 8 overwinnings in de competitie op Rieren weer een keer verliezen gaat. Het is weer Volendam dat hem toch echt ontwikkelt. De angstgegner van de Leeuwarters. Moulatieri, die Italiaanse spits, bezwaart het Volendam de overwinning. Cambuur wordt wel winnaar van de tweede periodetitel. Omdat Almere City league speelt, dat kan dat toch Cambuur net passeren. En dat toch gaat na de eerste periodetitel. Dus echt de tweede periode naar Cambuur. De €60.000 en het nijcompetitieticket dat hier Cambuur al. En dus gaat dat echt naar Almere City. Maar het bronzen schild is wel voor de Leeuwarters. Het viel heel raar. Maar we hadden ophelpen, want we hadden een prijs. En we hadden de eerste prijs en we hadden weer een prijs. Nou. We hadden de tweede prijs. Dus we zien er goed voor, alleen een nederlaag is kut. Trots dat we dit met het team natuurlijk hebben kunnen bewerkstelligen. De eerste periode natuurlijk gewoon en nu ook nog de tweede. Natuurlijk jammer van vandaag, dat is natuurlijk niet leuk dat we hier nu verliezen. Dat hadden we ook zeker niet gewild. Maar we mogen zeker trots zijn op deze prestatie om de eerste en de tweede periode allebei te winnen. Zeker waar. Dit is een topwedstrijd. Je ziet echt een goede ploeg. Wij hebben een hele aardige ploeg. Sommige momenten kan zij er heel snel uit counteren en dan liep het dat is ik heel gevaarlijk. Andere momenten hebben wij het gevaar. Hè? En het was eigenlijk een 1-2 wedstrijd. En het jaren net een winnaar te wijzen, vind ik. En dan verliest hem en dan viel dat kloten. Maar het is wel in de realiteit, maar je wordt denken, binnen wordt topwedstrijden. En topwedstrijden kun je een keer verliezen. Het is een feit dat we nog steeds bovenaan staan. En de concurrentie speelt gelijk, dus laat ook punten liggen. Dus ja. Maar ja, zo kijken we totaal niet tegenaan. We balen natuurlijk volledig van dit verlies. Dat had gewoon niet gehoeven. En ja, we moeten door. We gaan ook door. Cambuur bleef vanzelfs wel koprenner in de eerste divisie. 46 punten uit 19 wedstrijden. Almere City speelt het league, komt dus 1 puntje dichterbij en staat op 44 punten uit 19 wedstrijden. Onderin zorgen we dat FC Den Bosch en FC Dordrecht dit weekend nog net spelen hebben. Zij bleven dus staan op 11 punten uit 18 wedstrijden.
Dank u wel voor het zien naar dit Cambuurjournaal. We zijn er na je weken weer op sneun met een voorbeschouwing op de wedstrijd in NEC. Die wedstrijd is snijn en dus is de manje dan een Cambuurjournaal met de geervetting. Want dan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda en Partners Vermogensbeheer.